Ik ben Hart Sonnemans. Ik ben Roel Sonnemans. Ik ben Stephanie Sonnemans. Ik ben Tesse Sonnemans. Ik ben Leni Sonnemans. Ik ben Ben Sonnemans. Ik ben Noor Sonnemans. Ik ben Dion Sonnemans. De zoon van Hart Sonnemans. De vrouw van Roel. Ik ben getrouwd met Ben Sonnemans, waar ik ook langs zit. Ik ben de vrouw van Har. Ik ben vanaf 1970 bij de fanfare. En ik speel 20 jaar bas bij deze fanfare. En ik speel niks. En ik speel al 8 jaar saxofoon. En ik speel baritonsax. Ik speel 30 jaar bugel. Ik speel 1 jaar drumstel bij de fanfare. Ik speel bugel. Zit meer dan 25 jaar bij de fanfare. Ik speel bugel en ik speel al een heel aantal jaar bij de fanfare. Ik ben verantwoordelijk voor de uniformen van de fanfare. En de hele familie speelt mee. Eén of meerdere families vormen vaak ook het hart van een vereniging. Zo ook in Leeuwen, Remun, waar vrijwel de hele familie Sonnemans lid is van fanfare Sint Laurentius. We zijn broers. Ik ben de oudste en hij is Ik ben de kleinste. Ja, de jongste. En wie uitzicht dat bij de fanfare? Nou ja, we zitten er allebei bij. En voor de rest niet zo heel veel. Af en toe is er opmerkingen, maar voor de rest... Ja. Ik denk dat dat altijd beter kent, maar verder prima. Nee, ik denk niet. Dat is gewoon zo. Dat is niet denken. Dit is nu die moment pakken, hè? Ja, zeker. Maar ja, ik weet niet wat ik nu moet zeggen. Dus kijk maar. Merk ze ervan dat ze ook bij de fanfare bent en bij de familie? Is er een dubbeling? Nee, het zit gewoon los van elkaar. Dus gewoon hier is het samen muziek maken en in de familie is het gewoon gezellig samen zijn. Maar de fanfare is ook een beetje familie, toch? Maar dat is de ganse fanfare. Ja, bedoel ik. Ja, zeker weten, ja. Want wie merkt ze dat? Nou, ik heb een tijdje minder gerepeteerd omdat ik met mijn studie bezig was en met werk. En toen kom ik weer hier en iedereen komt even een preutje maken, kijk wie het wordt. Toch gewoon even weer als toes komen, zeg maar. Dus dat was gewoon heel fijn. Wat is de fanfare dan nog van u als je al familie ziet? Dat weet ik niet. Daar heb ik geen antwoord op. Die verdrief, vriendschap en ontspanning, ja. Ook een soort familie dus. Ja. Oh. Ja. Dus je hebt constant familie om elkaar. Altijd heel gezellig. Van wie is dat voor een fanfare? Om zo'n grote familie erbij te hebben, zeg maar. Dat is van de ene kantje heel fijn. Het is ook zo dat als ouders een instrument spelen, dat kinderen ook wel eerder geneigd zijn om een instrument gewoon te spelen. Wat ze merkt, dat als er individuele kinderen bij de fanfare komen, dat het moeilijker is vaak om zich aan te sluiten. Omdat dan zijn het individuutjes die dan niet bij de groep van die familie passen. En het is toch fijn voor kinderen, zeker voor kinderen, dat ze aansluiting hebben. Dus dat ze met een paar kinderen gelijk bij de fanfare komen en dat ze ook voelen dat ze er samen bij horen. En als je veel families hebt, is dat soms wel eens lastiger. Wie vaak speelt ze zo'n lange noot? Nou, niet vaak. Niet zo vaak, nee. Dus dat is het vreugds. Maar voor de rest, ja, bij de fanfare uiteraard wel. Daar speelt ze ook af en toe lange noten. Maar geen noot van 15, 20, 30 seconden of zo. Dat komt sporadisch voor. Trouwens ga ik ook niet lang zo lang volle, helaas. Maar dat is wel de langste om van de familie, want de best het langste lid. Ja, ik ben vanaf 1970 ben ik lid, ja. Binnen die ganse familie is volgens mij hier bij de vereniging. Is er nog een familieverplichting om bij de fanfare te moeten blijven? Nee, die is er niet. Nee, uiteraard niet. Nee. Maar ik zeg... Er zijn wel heel veel familieleden lid. Wie doet ze dat? Ja, nou, ik probeer het goede voorbeeld te geven, wat niet altijd lukt, moet ik heel eerlijk zeggen. En ja, als die dan een aantal jaren erbij zijn, als die eenmaal op leeftijd zijn, laat ik het even zo zeggen, dan blijven die ook plekken ook. En ja, ze vinden het allemaal leuk om te doen. Dus muziek maken moesten ze samen doen. En, het zit dus in het bloed. Vroeger geleerd van mijn vader, die was ook van, jongens, we gaan muziek maken of voetballen of muziek maken. Vroeger waren maar 2 dingen. En dat is muziek geworden en nog steeds hartstikke blij met. Ik
beginnen nu ook bij de basisscholen om kinderen kennis te laten maken met muziek. Juist dat ze van jongs af aan kennis maken met muziek, maakt wel dat ze later ook hier muziek gaan spelen. En de familie helpt je bij? En de familie helpt je bij, zeker.